Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En het belangrijkste nieuws gaat over zorgen over hygiëne. En dat heeft te maken met een onderzoek. Dat heeft te maken niet met een onderzoek, maar met controles die afgelopen weekend hebben plaatsgevonden. 7 restaurants of eetgelegenheden zijn gecontroleerd. 6 daarvan zijn gesloten vanwege niet-hygiënische omstandigheden. En dat is, zo zegt Ronnie Cornelis namens het ministerie van Economische Ontwikkeling, een zorg. Want niet-hygiënische situaties in de keukens van eetgelegenheden is een gevaar voor de volksgezondheid. Daarom zal er gecontroleerd blijven worden. En volgens Ronnie Cornelis is het ook nodig dat er gecontroleerd wordt, juist voor de volksgezondheid. Ergernis in Otrabanda. De bewoners van Otrabanda zijn boos omdat er speciale afzettingen op straat zijn geplaatst. En dat zou gebeurd zijn om een restaurant van een oud-politicus in de Ferdinandstraat op die manier tegemoet te komen. Het is een beetje onduidelijk op welke manier daarmee de politicus tegemoet wordt gekomen. Het gaat om een oud-politicus. De Extra meldt dat vandaag. En die zegt ook dat de Fondation Seri Otrabanda hierover een brief aan de overheid heeft gestuurd. Men zegt de straten zijn al smal in Otrabanda, die moeten niet verder versmald worden. Geen airco's in ABC-bussen. Het was een probleem dat in een deel van de bussen van ABC Busbedrijf er geen werkende airco's zijn. Nu heeft het bedrijf besloten dat ook niet te gaan repareren. Waarom? Van de 21 ABC-bussen beschikken er 11 over airco's. Vanwege het COVID-pandemie werden die airco's uitgezet en het heeft bij heel veel van die bussen problemen veroorzaakt als de bussen weer op airco wilden rijden. Dat lukte niet, daarom rijdt een groot deel van de ABC-bussen zonder airco, maar het kost te veel geld om dat allemaal te herstellen. En daarom zegt de ABC-busbedrijf, we besteden ons geld liever aan de aanschaf van nieuwe bussen. Rechter wijst Arendel terecht. De rechtbank in Sint Maarten heeft Olivier Arendel veroordeeld tot het maken van excuses. De directeur van Ava Airways had meerdere keren verschillende politici beledigd en valselijk van corruptie beschuldigd. Het gaat onder meer om minister Omar Odli en minister-president Silveria Jacobs. Hij moet rectificeren voor een bedrag van $500 per dag. Als hij dat niet doet, tot een maximum van $500.000. Arendel heeft inmiddels excuses aangeboden. Wici voelt zich in de steek gelaten. Dat is een bericht vandaag in de Extra, waaruit naar voren komt dat de bewoners van deze wijk vinden dat de overheid niet naar hen omkijkt. Er wordt niks gedaan aan de openbare werken in de wijk. De straten worden niet opgeknapt. Huizen die eenmaal ingestort zijn blijven in slechte staat. En het gaat onder meer ook om het Collegio Tula. Die is door weersomstandigheden flink onklaar gemaakt. Er kunnen geen lessen meer worden gegeven, maar er gebeurt niks. En Michelangelo Martinez van CEM heeft daarover brieven geschreven. Scooter aangereden. Het gaat om een ongeluk dat afgelopen weekend plaatsvond op de Cascoraweg. Daar reed een truck tegen een Nederlandse scooterrijder aan. Die raakte gewond en was ernstig gewond, zo meldt de Extra vandaag. Hij moest met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht omdat de man veel pijn had. De politie onderzoekt de zaak. Succesvolle 10e editie van de KLM Marathon. Voor de 10e keer werd de KLM Marathon op Curaçao gehouden. Dat gebeurde afgelopen zaterdag met de 5 kilometer run en afgelopen zondag met de 10 kilometer, de halve en de hele marathon. In totaal 2500 deelnemers deden mee uit 26 verschillende landen. Een grote activiteit, 400 vrijwilligers zorgden ervoor dat alles goed verliep. En de start en de finish was bij Correnden. Als u gaat plannen voor een marathon volgend jaar, die wordt gehouden op 23 en 24 november. Dat wordt dan de 11e KLM Marathon. Dit was het nieuws, even reclame en dan hebben we meer nieuws voor u. Di conta si tanto pregunta den censo 23, e lista di pregunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitantes nan, nos barrio nan,
In ons país, CBS te pide boa cooperação cada 10 anos. Nós está apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta na de censo 23 de maneira abrir. O processo é relativamente fácil se boa cooperar. Nós encuestadores tá bom de trem e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tabay tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar, saco censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que te coopera. Abo também? Panosa com nos tá. We hebben net een heel vervelend bericht te horen gekregen. Er is een toerist omgekomen bij een verkeersongeluk. Dat zijn de berichten die we nu hebben gehoord. Het moet allemaal nog bevestigd worden. Maar u ziet op de beelden dat er bij Santa Cruz een auto-ongeluk heeft plaatsgevonden. En daarbij is een persoon om het leven gekomen. Er wordt nog onderzocht wat zich precies heeft afgespeeld en hoe het ongeluk heeft kunnen ontstaan. In ieder geval sterkte voor de familie. En later in de extra meer nieuws hierover. Dan gaan we naar de Telegraaf, want deze grootste krant van Nederland had afgelopen weekend 2 keer aandacht voor Curaçao. In het eerste bericht ging het over de 500.000 toeristen die Curaçao heeft gekregen. Dat is mooi, maar, zo meldt de Telegraaf, er is een zorg op het eiland omdat het eigene van het eiland verloren kan gaan. Het heeft onder meer te maken dat de prijzen voor de toeristische plaatsen op Curaçao enorm aan het stijgen zijn. De locals, zoals de Telegraaf schrijft, die vinden dat veel te duur. En dat kan weer leiden tot meer ongenoegen, criminaliteit en onveiligheid. Minister van Economische Ontwikkeling Rui Sandro Seintje gaat onder meer in op het feit dat vorig jaar de KLM flink kortte in het aantal mensen dat naar Curaçao kon vliegen. Dat is dit jaar voor een deel opgevangen door meer vluchten van KLM, maar vooral ook doordat Corendon weer is gaan vliegen en TUI natuurlijk altijd blijft vliegen. Volgens Seintje is het goed dat het toerisme blijft stijgen op Curaçao. En hij zegt dat Curaçao all-inclusive is en daarmee bedoelt hij dat een toerist naar Jamaica of Mexico kan gaan, maar dan eigenlijk zijn of haar resort niet kan verlaten. En op Curaçao is het overal veilig. En dat is ook goed voor de resorts zelf, dat we op een veilig eiland wonen. Dat zei Rui Sandro Seintje, de minister, die nog in een ander artikel benadrukte dat Curaçao ver is met het werken aan een eigen luchtvaartmaatschappij die op Schiphol moet gaan vliegen. We moeten hier wel voor gaan. We zien dat andere eilanden het ook doen. Bovendien kunnen we niet langer accepteren dat onze economie afhankelijk is van een privébedrijf. En daarbij verwijst hij naar de KLM. Zoals de Telegraaf schrijft, de luchtvaartmaatschappij maakte zich vorig jaar immens impopulair op Curaçao door plots de helft van de vluchten te schrappen. Seintje erkent dat een eigen carrier een project van de lange termijn is, zeker als die de oceaan over moet kunnen steken. Daarom zoeken we naar strategische partnerschappen met partijen die investeren, wordt vervolgd. En dan gaan we naar Bonaire, want afgelopen week waren daar verkiezingen voor de Tweede Kamer. En die werden gehouden in Nederland natuurlijk, maar ook op Bonaire, Saba en Statia. Alleen het aantal mensen dat op Bonaire ging stemmen was dramatisch laag. 23,44%. En eigenlijk, sinds Bonaire sinds 2010 kan stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen, is dat de tijd zo rond de 25% of minder. Dat is natuurlijk erg en Angelica Cecilia, de nieuwe gedeputeerde, vindt het zorgelijk. Caribisch Netwerk interviewde Cecilia over deze situatie. Ik was eigenlijk verrast, nu dat ik hier ben, hoe weinig aandacht er is in de verkiezingsprogramma's voor de BES-eilanden. En dat vind ik wel, dat is iets waar we samen aan moeten gaan werken. Ook als het gaat om de bevolking hier lokaal op te roepen om te gaan stemmen, vind ik dat we veel meer moeten gaan focussen op wat is belangrijk voor het eiland. En hoe kunnen wij 1 op 1 beter communiceren met Nederland als het gaat om de politiek over de belangen al hier. Ja, want wat je ook heel vaak hoort van lokale mensen van ja, ik weet eigenlijk niet of mijn stem wel uitmaakt. Ik moet zelf op zoek naar informatie. Heeft de lokale overheid daar ook een rol in?
Ja, ik vind dat de lokale overheid daar een hele belangrijke rol in heeft. Niet per se als het gaat om stemadviezen, op welke partij moet je wel of niet stemmen. Maar ik vind wel dat het onze verantwoordelijkheid is om aan de bevolking duidelijk te maken wat het belang is. Dat wij ook laten zien dat we mee willen doen met Politiek Den Haag. Want we zijn afhankelijk van Nederland, we moeten heel veel samenwerken. En politiek al daar bepaalt voor een groot deel wat we hier ook kunnen doen. Dus we moeten onze bevolking veel meer en veel beter daarover gaan informeren. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.